Ik ben Mark Groffen, ik ben 37 jaar. Ik werk sinds 7 jaar binnen de Radboud Universiteit als teamleider vastgoed onderhoud. En daarnaast ook vervangend hoofdservice. Nou, wat ik belangrijk vind aan de samenwerking met contractors is dat je dit dus echt samen doet. We hebben in totaal 25 contractpartijen. Sommigen hebben een prestatiecontract, anderen hebben gewoon puur een inspanningscontract, maar je doet het echt samen. Degenen die het maken zijn voor ons net zo belangrijk, misschien nog wel veel belangrijker, als het management die het mogelijk maakt. Dus oftewel, we willen de vent en niet de tent. Er zijn voor mij twee belangrijke uitdagingen. Eén is digitalisering en de andere is circulariteit. Ik zie dat wij als organisatie aan het ontwikkelen zijn. We willen heel veel informatie willen krijgen, we hebben vooral heel veel data. We hebben nu een business intelligence man hebben we aangenomen. En dat is dus ook degene die samen met ons ontwikkelt. Tweede punt, circulariteit. Wat je ziet is dat de markt is aan het onderzoeken, wij zijn aan het onderzoeken. Wij vinden in ieder geval als opdrachtgever dat wij daar een voorbeeldfunctie in moeten hebben. Dus wij hebben dit echt als speerpunt benoemd voor onszelf. En ik wil het als coördinator optrekken om dat binnen onze organisatie, maar ook daarbuiten, ook echt vorm te gaan geven. Ik vind het heel belangrijk dat we het echt als team doen. Hè, waarbij ik dus onderdeel uitmaak van het team en dus niet als leidinggevende het team aanstuur. En dat wij met elkaar één belangrijk vertrekpunt hebben, zijnde de klant. Waarom ik vind dat ik de maintenance manager van het jaar ben, is omdat ik continu op zoek ben naar verbetering. Samen met de markt, samen met de mensen, kijk waar onze uitdagingen liggen en probeer die vorm te geven dat ze ook tastbaar worden voor de mensen die ze ook daadwerkelijk ook beter kunnen gaan pakken. En wat wij vooral proberen te doen is de mens in ons team dus ook te motiveren om elke keer dat stapje extra te willen zetten. Maintenance management is in mijn optiek ook people management.